Kijk, als verleden week zitten we nog altijd in een huis bij Tijken van der Meer. En dan praten we over zijn carrière als cabaretier, conferencier, wat dan ik. Hij weet zelf net eens wat er is. Maar in elk geval, er zijn een heel soort mensen die daar omleidje om de typjes die het Tijken van der Meer maken. Soms rent het heel oor om te worden zo hartelijk ontvangen. Koffie met gebak wat in oren tijd. Even bijpraten. Toen met oud buurvrouw trots splinternieuw huis. Toen met oud wormen een slag om het splinternieuw huis. Dan even in de hennenhakken even een borkje. En toen ze net borkje door de hennenhakken maar in huis kwam, hier de oud buurvrouw. Want ze kon en kan om de pennen de fles op tafel zetten. En omkeer de man had de flessen sjocht, dat klakt net meer. Dan maakt het omgeteed vrij. Dat je sugar fire, de flessen rijken leeg en omkeer vol. De flessen blijven rustig en omkeer worden druk. Dat buurverzuivering, ja, smaak, joh, hier die laatste peer het hammatten. Ja, de hier omkijk ze gauw net bij stilstaan. Maar die had voort een goed voorstel, die jette er maar een peer in, dan zeg ik dan om denken. Maar die had er net maar een koffie met broodjes vol, daar hadden we niks liever dat er maar blijven weer te slepen. Maar dat traapt het om, kan het in, dat er maar één bed steekt. En dat is zijn eigen. Dat op een gegeven moment, jongen wijs, en zwaaien wij weer op hoel, zwaarse muts, zwaarder door de boer, en dit maar kleer komen, die had een dikke slok op. Omke het kapje op scherp, eerst maar even tanken. Ja, die komt bij het pompstation, die wil sluiten, want die wist net dat Omke wat letter komen zoeken. En dan kun je in paniekrijtje op je bloed rustig, Omke is rustig blijven. Die had er binnen gepakt, zat er zelfs uit. Wie wilde snel wij, maar het weer kwatter. Ja. Je sugar voor je Omke op zijn brini, waarom ik de snelweg dan? Omke is letter tegen gaan, hoort wie nog zo'n broeder vrienden, je doet er naar buiten alle jaren, jongen. Op een gegeven moment dan moet er weer een nieuw programma komen. Ja. Wat doe je dan? Nou ja, ik ben altijd aan het leren. Ik ben aan het leren en ik ben aan het luisteren in televisieshows. Nee, maar ja, daar is weinig in op te pikken. En dan elke keer komt ze weer achter dat het heel hetzelfde was. Maar Griet is een apart mensje en ik ben het echt ergens, want we gaan binnen aan zitten en we zeggen dat en weet je dat en we gaan staan elke. Het is net al jou, maar als hier we toeren kunnen. Ja. We gaan naar het theater, vregen ze, we hier in ik weet soms ook niet meer waar we zitten gaan, maar dat wie in Achelen. Ja. Nou, daar machtige show, heel mooi draait. Ben er mensen die vragen op het theater dat voor u kleer maken hier. Ja, waar meet dat van je kleer? Nou, dat doen we zelf. We gaan echt net één van regie of toe moeilijke woorden net. Wist je het zelf en we gaan zelf wel goed in de gaten wat net goed en wat net goed is. Ja. Dat hij hem leert in een van de hier. Nou ja, leert, wie binnen zou we binnen. Meer kan je het leren. Je bent net verloren? Nee. Je bent naar dezelfde als 50 Jelien? Ja, zeker weten. Ja? Ja. Ik in humor, in dingen die er gebeuren? Ja, er is niks van verloren. Alleen net kwetsen, net spotten. Even dom de oren kant uitzetten. Even de oren kant. Je voor die en dan zeg ik, het meisje zo bij dat nog vergeten ben, dan kan ik morgen wegkomen. Hey? Dat ze het net opnemen bij je gesprek. Maar gewoon even een laatje. Het is zo kostbaar heel gelukkig. Wat ben er een producer ben, hè, mensen. Wat best riek. Dat zei ik vaak, hè. Ik zeg, wat kan we genieten, wie ben je mijn wandelen. Maar er wie vaak gewoon niet wonen, maar net kon. Dan zit wiel in de plus. Het is maar correct hoe het zien wordt. Hè. Dat is zo. Dat is mijn leven. En ik viel dat een opdracht, dat ik kreeg. Ja. Ik denk wel dat ik naar Hoelien wist hoe dat tegen. En daar zit ik wel een minder jongen tussen. Ik ben altijd net optimaal, steeds van de mensen, dat ik maar krijg wat van gaar. In een laken gauwen door, die ene niet meer. Maar ik kijk wel eens, godverdikke, dat is net in orde zeggen. En dan komt het later bij hartstikke mooi. Dat is net meegelijk. Huh? Van waar bist u dan hier? Is het daar een ruzie om? Nou, dat is waar ik kan. Nou, dan weet je wat het zet, of net? Hè? Dus hier ga ik wel eens wat, dat zeg ik dan. En dan ben je toch wel eens een beetje beteerd wat onder drank. Dat begint wat te komen, zeggen we, dan gaan we net in verdiepje. Maar zoveel dingen dat je zegt, ja, toen en nou, de tijd gaat in gang. 2009, we stappen aan toe naar 2010. En dan kunnen we jou nog even gezellig binnen onder de even bijpraten. En ik hoop dat ik het zat doe, dat het jou wat net zingt. En je moet nergens wat achter zitten. Je moet alleen dankbaar zijn dat jou het net wint. Zo maakt het eigenlijk, ja, nou net.
Ik zou Janneke hem uitkrijgen. Eén slag de bek, even schrikkelen, dan wilde we wel ophouden. Nou goeie. Je zult denken wat met de oude orgel leren. Dat ik zelf ook al dacht. Maar ik heb dus wat druk te gaan. Is het een nog blauw of is het weer billig? Ja, vrouw weer druk. Ik denk, Auke, pak het orgel en draait van die oor. En ik kan je laten, ik heb wat fleurige stemje. En ik denk, als ze me net keren, ging ik naar binnen. Ze hebben me net keerd, ik ben binnen. Ja, dan zit het je wel wat zien, Auke orgel. Het is officieel is het Auke Nus. N-U-S. Maar dan ben je achterkant dat wel wat storend werden kan. Ik ben in het ziekenhuis voor een corruptie. Ik moest even een kleine beurt hebben. En ik ben in zijn kantoor geweest, daar ben een zuster. Ik denk, ik kan je jood bebloeien. Maar die stond me op begon, ze zei, u wordt zo weer opgeroepen. En ik zit op begon te wachten, en er ben een medisch zitten te wachten. En op een gegeven moment komt het zusje droon. Toen roept ze viertens al de heer Anus. Jus krook meer dan ik. Toen had ik er maar ook orgel van maken. Ja, thuis wat druk te gaan. Ja, en dat hij dan nog nooit te danken. Dat zal je ook wel eens hebben. Het leidt nooit om jezelf, hè. Ze hebben een boerman net te vergeten hoe best. Nou, dat is. Maar de man had altijd wat en ook er altijd bij. Juist de jonge boer de school. En ik ga net van school. Mijn permissie, die rothoutjes van mij wil net door die gluiven hebben. En boerman met de tjen houden, ben er al terug. Dan wou we samen aan de school. Hij zegt, Auke, doe eerst mij. Ik zeg, kom met 50 hinders. Dan ging ik nog net mee. En zo komt mijn vrouw Aaltje erbij. Dus zei ze, Auke, oor, maar stop maar even mee. Toen ben ik mij weg, want door zie ik mijn mattens, ja. Nou, dan ben we de school werd. Boerman hier de hoofdprijs. Je had mijn naam naar die neemt. Ja, toen wou ik niet moesten. En wie in de achterzaal school en voor een café moesten we aanreiken. En zouden we richting café gaan. Dus het boerman Auke bedogen wie. Ik zei, we gaan voort naar huis. Want mijn vrouw Aaltje had vaste tijden. En nooit je een tijd neemt, maar je bent vast. Hij zei, Auke, ik wil eerst een PK'tje. Ik zei, nou, dan wacht ik zo lang even op die. Dat had er een fjouwer gekocht. En ik moest krekkelijk lang wachten, dat heb ik mijn fjouwer gekocht. En toen we op, hij zei, Auke, dan wil ik naar huis. Ik zei, nee, nou wil ik een PK'tje. Ja. Nou, hij zei, doe het op mij wachten, dan wacht ik op die. En toen gaan we naar fjouwer gaan. Dat we 18 serien, die heb ik nooit jij er in een serie gaan. Wel in flessen zitten, jongen, maar dan heb je er geen last van. Hè? Dus ik zei zijn boerman, ik begin te zweven. Hij zegt ook, ik zweef al. Dan hebben we nog één ding te doen. Oorrekken je zijn we tussenkomen. En wie zal oorrekken je, komt er een poor vreemde keelcafé binnen, gaat er bij Barkruk zitten, zocht de zaak hoor, rond je de hele zaak. Ik neem zelf een whisky en de kastelein neemt ik maar in. Dus het boerman ook die doggen wie er net bij. Ik zei, die doggen wie er al bij. Hij zegt, waarom? Ik zei, morgen komt die man weg zien. En dan zei er juist, er woont neer het hand, nou krijg niks. Hè? Je moet de kop scherp houden. En toen gaan we erbij gehoord, dat we tot donker werd heen en keer. De man had nog een rondje, jongen, zelf een whisky in de kastelein. Maar wie dat, zei de kastelein, dit is een mooi spul, jongen. Kind bij ons niet verdienen, maar het kost handvol geld. Gaat voor geld genomen binnen. Hij zei, ga net een cent in de bus. Toen wie de kastelein duidelijk, de machine budden weer net koud. We hadden de voet van de kastelein onder de noord lezen. De whiskykamer van alle kanten eruit. Wel in oorkleur, maar weer whisky. De man maakt hem net in je zatdruk. Had meester wat ophimmelen met de mouwen, zocht de zaak. Dus hij rondje de hele zaal. Ik nog een whisky. Maar de kastelein kreeg niks meer, want die werd raken de zee van zijn. Dat gaan we maar oorrekenen. En dan komen je boeten van de warmte in de kelder, de wenkwaaslotjes. Die hoef je net te betalen, maar je tellen wel. We krijgen dus eraan met zijn moer om, we stuiten ik voort weer achteruit. En toen zijn we dankbaar dat hij weer een moer steeg. En zaten we met rechts in de moer steen, dus het boerman Auke, dit kan wel eens een zware reis worden. Nou, ik dat hier van binnen al uitrekenen, jongen. Auke, wie wij in Nijsland, en ik zei, ja jongen, 15 hier, 2 onder 1 kap. Waar ben er jij? Ik zei, ik ben er een week jij. Nou, dan mag je maar voorop zijn. Nou, daar ben ik voorop gegaan. We ben maar correct onderwijs klap ik en het bij een jachtpijl op.
Ja, met permissie, ik hier die rotpijl nooit, jong. Ja, de hendenreis wel, maar waar prakken ze het rood uit dat de bromreis contact mee krijgt? Dan hikken me dat wij heel je letten, net of nee? Dat ik zei zijn boer, maar ik hier die pijl nooit, jong. Hij zegt, oude, ik wel. Ik zei, waar ben we hier dan mee bezig? Dan heeft u toch steeds matten dat er steen, hè? Nee, doe hier steeds matten dat ze net steen, zegt hij. Dan hier ik wil zijn dat er steen. Nou, ik zei, dan ben we binnen aan de trog in, jongen. Wie ben we verder schadelijk geen lichtpijl met jongen, je zult er wel weg. Gaan we de hendenreis minder meer, volgens mij. En zat we haast thuis binnen, wie moest dan haakse bochtmeidje dat er 2 onder 1 kap in het zicht komt. Toen zit boer mijn ogen, nog had ik een grote wens. En hij zei, ik hoop dat de vrouw je lezen. Ik zei, mijn vrouw Aaltje leidt net. Oh, wie komen mijn bochten showen ze steen, nice, want de 2 onder 1 kap, hè. Boer mijn goelde de roer, ogen zei, wat week raad, hoe nog 15 kilometer verder steen. Nou, ik zei, ik net, jongen, dan moesten we dat heen, ik naar rennen, hè. En het rentel zat beroerd. Hij had nou een pony en ook ze werden reulig. Hij zei, zijn vreemd binnen zat er ook net, jongen. Ja, één ding wordt vaak vergeten. Als ik op het podium sta, dan let me dan een beetje waarde aan op dat moment, ja. Maar die gast in de zaal had liggen volle waarde. Dat zei ik wel vaak, want als je hem net kan winnen, ik ben hoor geen kennis, geen keer alleen. Dus, ja, al jaar is waarde. Ja, maar er zit niks tussenin. Die sale zit vol. Ja. Dat is weer. Maar dat besef ik me net. Nee. Griet het ook wel zijn. Toen ging we optreden, ik meen dat in bij die ouder in de buurt. Nou, daar komen mensen uit Canada, die komen achter het podium en dat is geweldig. Mooi, hè. Maar ik vond het heel gewoon. En zei Griet, gaat tegen net in de gaten. Wat tegen betekent. Nou, ik zei, nee, maar het hoeft eigenlijk niet. Maar, hè? Nee, maar dat bedoel ik. Maar ik kan wel een beetje emotioneel worden. Als het geweldig goed is en denk, wat fijn dat ik het van mij. Dat wel. Net dat ik het ken, dat ik het van mij. Wat vind je grootste succes, eigenlijk? Ja, grootste, ja, dat weet ik niet. Nou, ik vind nou met die show vind ik geweldig. En dat we ze goed rooien kennen en dat we er zelf ook van genieten, dat vind ik succes. Maar ja, als je alles had zien kanten. Ja. Ik besef zelf net dat ik het ben. Dat is haar. Ja, maar juist in het hoor. Ja, dat is wel zo. Maar ja, ik denk dat in Henners wordt in naam van mij. Ik weet het net. Je wordt een oormees? Ja, als ik daar stil dan geniet ik. Maar als dat wegstaat, dan kom ik wel op. Ik kom altijd op dat punt. Weer al je liggen volle waarde. Nou, heb ik wat een vreemde vraag, jongens. Zou je een zangeres optreden of net? Ja? Nou, die komt net. Ja, dat is mijn zusje, jongen. Zie, ik ben Jantje, ik ben zusje van Antje het zingen en nachtegaaltje. En dan had ze een ongemakje gehad. En dan ben ik je te zeggen dat ze net komt. Sneu, hè? Ja, maar ik dacht, ik wil net bellen. Ik ga persoonlijk even hen te zeggen. Ja, jongen. Oh ja, ik had iets parkietjeonderwijs gekocht. Had ik van mijn zus gekocht omdat ze een ongemakje had, hè? Nee, ik wil onderwijs. Je ziet er een boer bij mensen in de tuin te koop parkiet met kou. Nou, ik denk dan doe ik die erbij, hè, van de zuster. Vind ik zo mooi. Maar ja, ik denk, dan kan ik je wel achter zitten. Dat doe ik echt net, want voor zijn pikken, hè? Ja, ik vind het leuk, joh. Nee, jongens, mijn zusje en ik, we treden altijd samen op. Misschien hou je het wel jong, hè? Mijn zusje is jong en ik begeleid haar op de Joggel de Lille. Weet je wel? Ja. Dan ben we samen een duos, hè? Ja, joh. Ja, wie wij ik samen? Wie had boerderij? Ja, we hebben koeien, geit, pony, tractor. Oh, wat hebben we net? Nou, alles hebben we. Een man hebben we net, hoe zijn we alles? Ja. Nou, en mijn zusje houdt niks van man. Hè? Nee, totaal niet. Je kent je net begrepen, hè? Ik had er wel mee houden. Zei hij, een man en siepel, van beide moet goelen, zei ze daar. Ja. Nee, maar ik zou wel een man hebben. Maar mijn mem had het vroeger altijd. Nou, maar ik weer even ophouden. We weten wel dat we blij zijn dat ze rest, hè? Maar ik weer ophouden. Moest ophouden. Ik ben het zo vogeltjachtig, hè? En ik vind altijd dat ze jaren net in kou, ze jaren boeten te werden. Maar ja, dan ken je dat beetje nooit door een zuster aan, hè?
Dus die moet er wel even niet zitten blijven. Dan let ik hem dan weer vleien. Misschien met het geld niet. Nee, mijn mem had het altijd gehad. In de verkeringstijd, dan kan ik... dan zoek ik voor ik hier aan het fietsboet. En dan kan mijn boet, Jantje... Wacht je even. Nou, dan wist ik wel wat er kwam. En dan ging mijn voor me staan, elke kant van het schel en voort. En dan hier op beide handen stuurbeten. En dan zei hij, Jantje, doe tankstrom, hè? Als jongetje komt, nooit zitten, staan of lezen gaan. Altijd terugfietsen. Dat ik ga wat aanfietsen in mijn leven. Ja. Heel moeilijk best, hè? Ja. Ik nooit een lekker baan gaan, hè? Want dan weet je nog wel wat, hè? Nee. Nou ja, daar had ik me direct in beschikt. Maar ja, ik ga wel de kleine bij ons, maar ik denk, als ik naar eentje kom, je weet het nooit, hè? Nee, dan let ik het me net ontkomen, ja? Dus we hebben wel een taakverdeling thuis, hè? Mijn zusje door de huishouding en ik door de boerderij. En dat is beter. Mijn zuster had net van boerderij en ik net van de huishouding. Maar dan is wel dat ik het wat drukker heb. Want een boerderij dat is net een kleinigheid, ja? Nou, dan moet ze wel even helpen. Net mijn plezier, maar soms moet het wel even een tijdje waarom ik moest. Ja, ik wil het let met melken. Ik zou eerst even met het laden, maar even met de melk. En dan zitten we aan bij nacht bij de koeien, dat wil ik net. Nou, mevrouw woont net, maar dat moest wel, dus hier wel mij was. En dan komen ze op lang en lang gezegd, de koeien had daar een hekel aan, hè? Nou, ik zei, wat zijn we doen? Nou, ja, ik zeg wel even in melk. Welke mag ik doen? Ik zeg, pak heel fjouwer, maar een heel noffelijk beestje. Maar dan mag je net lang ondergriemen, want dan houdt ze ermee op, hè? Nou, daar ziet ze de pjutski. Dan kan je me niet lulken krijgen, hè? Nee, dan kan je me... Ik zeg, pak nou even een oorbandje. Ja, het is niet naar waar. Nou, dan wordt me dan net koud. Get heel fjouwer net lezen? Nou, dan lijkt mijn zuster eronder. En maar razen. Zo had hij even stil eraan. Ik weet wel best. Ja, die kom maar trouwens. Ja, wist toch hoe zwaar kon je binnen? Ja, maar dan leidt hij hem bovenop niet. Ik weet niet dat wist, maar het is wel die eigen schuld. Ja, had er 14 te lang onderom, pjutje dat beetje. Ja, nog, hè? Nou, ja, nou, die kom maar trouwens. Ja, nou, die kon ik net aankrijgen. Nou, ik zeg, mag je maar even de hel aan. Ja, meer keuze is er net, hè? Dat ik met dat trekken naar het dorp, ja, en die ik nog heel wezen. Ik denk, waar mag ik ophalen? Oh, ik denk, dokter maar trek bij. Dus ik ben eerst met de dokter vleien. Oh, ik zei, dokter, je moet komen, mijn zusje leidt onder een koe. Hij zegt, is ze bekend? Dus ik zei, nee, je leidt in het land, hè? Nou. Ik zei, dokter, maar mij op het trekken? Nee, dat wordt er net. Nou, die is achter me aankomen en dan komen we in het land. En gelukkig hoeven we nooit in gebroek van dokter te meisje. Maar dan kom je er al achter hoe een kundige dokter aan je gaat, hè? Oh, jongen, wie komen bij die koe en dokter gaat om een koe heen. En docht nog een paar stappen bloed, even steen, docht nog een stap. Dus zei die koe maar eraan. Nou, ik zei, dokter, dan gaan we weer hetzelfde dinose, maar dat hier kijkt. Toch, hè? Ja. Nou, dan gaan we de jaren met leen die koe eraan krijgen, hè? Want dat is geen kleinigheid, hè? Nou, dan laat mijn zusje, nou, dan zit hij in beweging, maar dan gaat er wel weer terug, hè? Want het is wel jouw zusje, hè? Ja, ja, dokter nog steeds, ze is bewusteloos. Nou, dan komt de hollow, hey, ik ben net bewusteloos, zei ik, zo, doe die even stil. Waarom spelen jullie altijd vrouwen in die typjes? Ja, goeie vraag. Daar viel ik me beter in, omdat het misschien zelf maar best, maar ik ken me daar beter in Jan, dat is heel apart. Ik ga wel team Ougargel. En ja, ik ga een stuk of fjouwer. En de brandweer, die ik man. Maar ik vind damestypje vind ik makkelijker. Waarom? Dat weet ik niet. Een beetje, omdat zelf man een beetje, ik moet me verplaatsen in het typje. Dat is heel belangrijk. Als ik de zaal instap, gaan mensen zeggen, nou taak, nee, dat is taak net. Ik ben een typje, daar ben ik wel fel op, ja. Dan ben ik dat. Dus, en als je een man bent, dan, en je moet wat oor uitbeelden. Dus man is vrouwentype, dan best al een oren, denk ik. Ik weet het niet. Ja, maar het klappert wil mij wel wat skrek zijn. Je bent een oor op dat toen. Ja, dat komt iedere keer weer naar boven, denk ik, ja. Ja. En hult dit weer oren? Ja, ja. Maar jel wij de benzine op en dan komt erachter wat van vroeger nog staat. Je toeteren wel, maar je redt niet terug. Dat ik weer zalig, 's morgens wat in mijn pronkers, 4 weken al. En toen bleef het aan een auto staan, maar dat bleek zo'n snelle politiepars te wijden. 2 politiemannen in de park op onkel, mooi mij en met die brommer bewijden. De man, even rustig, ik reed ik net wel. Ik hier de benzinebos in, die met nadien halen, waar hebben we het hier over? Jo, mij en nadien komen met die hardbrommer. Nou, dan maken we dat boord maar even ophellen waar het op zit, net. Dan wil ik het ook even zien.
Toen ging de politieman wel een mandje hij jonen in de gaten dat joh je zo gauw mogelijk bij maakte. Ik zei dat je blue woman. Maar dat je wij en dan word ik een brommer mij, want als ik hem kwijt wil een keer op staan dan ben ik er bijna keren kwijt. Nou, de ene man daar ik wel begrip voor. En dan moet er een oplossing komen. De kofferbak hier mij en dan kon uit een brommer in stuur weer de kofferbak op voor. Man, ik kreeg net een haartelefoontje die waren. Ik was zenuwachtig. Jongens, maar wie maakt er wat? Man, ik wil alles willen de brommer met mij get. Toen had een van de politiemannen voorgesteld of we nou even een sleepkabeltje pakken en wie koppelen je even naar de pors. Wie sleep je aan het eerst van een pompstation, dan kan je de tank weer vol krijgen. Haal je hem dan vol. Dan kan je achter het pompstation weer bij binnenwezen komen. Dan kan je ook wel rustig op hoezen, want je moet van de grote wei houden. Omke we alles wel uit de brommer met mij. Dat is omke doorkoppelen, want een snelle pors. Met goede instructies, jongens, maar zoet jou te hut naar mij even bellen, dat weten wie het is. Dat omke zei, laten taken, jongen, ik ga als een prins achter die politieauto, hè. Geef een fris prompje in de moel in het sapboek, hoor, jongen, dat wil we rond horen. Hoe oud ben je? Ik ben aan het verjaardag. Nou, dan mag je haast ophouden. Zo zei dat, hè? Sessie dan, ja. Dat zei de meesten. Ja. Maar ik zei altijd, maar wat gaat leeftijd mij jouw werken dus tegen? Nee, maar jouw publiek weet ik wel al. Nou, dat ben ik net met eens. Nee, gelukkig niet. Ik krijg een prachtige jeugd in de zaal. Ik krijg schouderklapjes van jeugd en dat vind ik 100 punten, ja. Echt, die kan maar strekken bij beloeken. Maar als je ouder, maar als je jeugd vindt ik wel mooi, als je wie het vroeger zag. Nou, wat heb je dan mooi en dat op haar manier short werd en dan zat het dat voor u erbij. Nee, ik kreeg echt, de jongeren komen werden, ja, daar ben ik blij om. Als ik daar steen, dan ben ik alles kwijt. En dat wil ik graag die mensen, dat zei ik even een zin verzetten. Even loskomen van de wereld. Nou, dat is het eigenlijk. Ja, want dat is het, hè. Jo zegt het dus duidelijk zien de mensen van, jongens, kom op, nergens aan denken. Ja, ik beledig je net. Even de orenkant iets. Even de orenkant iets. Ja. En we hopen misschien al dat we net beleven wat ik nou vertel. Nou, oh ja, en ja, dit is voor mij ontspanning. Echt ontspanning, ja. Het is geen opgave van, je zei wel, maar bij voortuig, nee, ik mij voor. Ik geniet ervan. Ja, ik heb me nooit ervan. Nooit. Als ik 4 optreden op een Nijdoorn, ik stap net dat ik dan dat wil, maar dat ik het doe aan mij. Dat is een rijkdom, ja. Dat is een rijkdom. In één keer afbel je matten, omdat mijn stem net goed weer. Dan ben je een miljonair, of niet? Meeros. Als ik optreed bij de ziekenhuizen, als ik optreed in Drachten, bij Tella, misschien hoe jonge mensen gaan zetten. En die dan nog een glimp op gezicht krijgen. Nou, dan ben je goud, of niet? En daar ging ik voor. Daar ben ik voor. Ik hoop en dat is echt van harte dat het jou goed gaat mij, dat we gelukkig worden mij, want er we begrip van, want daar hebben we jeugd net vergeten dat we dit een beetje bij beloeken. En alles binnen erop tellen. Net iedereen kreeg de tas kijken, maar ik wil jou zo graag daar wensje zoen, dat oren dat redden moet. Bedankt en graag ontje, dankjewel. Nog niet meer uit door de hoed, ja? Dat hoor je.